In Matthäus 24, vers 21. Dit heeft Jezus voor onze generatie gesproken. We hebben het laatst gelezen, maar ik wil het gewoon herhalen. In vers 21, Jezus waarschuwt ons, dat zal een grote verdrukking zijn. Hoedanig niet is geweest van begin der wereld tot nu. En ook niet zo zijn. Zo, Jezus heeft reeds 2000 jaar terug gesproken van wat nu gaat gebeuren. Een verdrukking als er nooit eerder was op aarde. God laat ons mensen niet in onwetendheid. Maar als we niet bezig zijn met hem, als we geen moeite doen om te lezen of het echt zo staat wat mensen verkondigen. Maar dit boek is actueler dan elke krant die je kan kopen. Want weet je, in de kranten, ook in de nieuws, ik kijk graag nieuws, maar weet je, je krijgt alleen een gedeelte percentage te horen. Want als je alles openbaar maakt, dan zal paniek uitbarsten over de hele aarde. Want zelfs de wetenschap zegt, dat komen vreselijke natuurrampen. Er komen verschrikkelijke epidemieën. Ze weten dat het komt, alleen niet wanneer. Maar het erge is, weet je, dat heel wat van die dingen in laboratorium kunstmatig gekweekt zijn. Het is een makkelijke manier om oorlog te voeren. Je kan hele volkeren uitroeien zonder dat je het land of al die bezittingen daarin verwoest. Heel wat ziektes zijn kunstmatig gemaakt. Zo hier de Heer spreekt een grote verdrukking als er nooit geweest was op aarde. In Ezechiël 38. Zo, ik laat je alleen even een paar voorbeelden zien. Ik dacht, we hadden dat laatst ook al aangehaald. Waar Ezechiël spreekt ook over het einde van de tijd. Over Rusland. Gog en Magog. De vorst van Meshach en Tubalsk in vers 2. En als je verder leest, dan zijn die landen beschreven als Iran, Afrikaanse landen en alles. Wat staat in vers 8? Na vele dagen zult gij bezocht worden. In het laatste der jaren zult gij komen in het land wat wiedergebracht is van het zwaard dat vergaderd is uit vele volkeren op de bergen Israëls. Die steeds tot verwoesting geweest zijn. Als hetzelfde land uit de volkeren zal uitgevoerd zijn. En ze altijd zeker zullen wonen. Dan zult gij optrekken. Gij zult aankomen als een onstuimige verwoesting. Gij zult zijn als een wolk. Om het land te bedekken. Gij en al uw benden. En vele volkeren met u. Zo Ezechiël heeft gesproken. Over die laatste slacht. Ezechiël heeft gesproken wat er gaat gebeuren straks. En weet je, ik dacht in 1914 of irgendwo in die buurt, heeft Rusland een postzegel uitgebracht. En die zie Israël erop en die zie Rusland als een wolk over Israël komen. Dat is toch vreemd, Rusland gelooft helemaal niet in God. Zo, ze hebben op een postzegel geprint wat hier staat. Hier staat, aan het einde der dagen gaat God zelf zal dit land gebruiken. God zelf zal het uittrekken tegen Israël. Zo hier, wat we gelezen hebben in Jesaja, vers 10 van hoofdstuk 46. Van begin aan verkondigt het einde. Van ouds af dingen die nog niet gebeurd zijn. Die zegt, mijn raad zal bestaan en ik zal mijn welbehagen doen. God belooft ons, hij waakt over zijn woord. Wat hij gesproken heeft, zal zeker komen. Daarom hebben we een grote opdracht. We hebben om die mensen te waarschuwen. Niet business maken met Gods woord. Oh ja, dan kan je een cd kopen. Oh ja, dan kan je dit kopen. Als we toen die Toronto Blessings openbaar gemaakt hebben. Deze kwaaddoenerij, deze satanische dingen. We hebben die kopieën gemaakt en door de hele wereld gestuurd. At the beginning of the week, I went through some ministry, which God did something to me. Early in the week, God did something to me. He.
my heart, ripped out my heart, ripped it right out, and left me heartless, control anymore. I've taken it away, and what he took me to, I've walked in control for 35 years. Isn't it great to shout in church? No, it is, isn't it? It's great. Ladies and gentlemen, the angels are serving wine. They're serving wine as I speak. And you know what the Lord said to me? He said, John, this is how you party. This is how you party. I'd been to church for 20 odd years. Church were only just learning how to party. We were never invited to parties when we were Christians, and the reason we weren't invited was because we were joy killers. Joy killers! Jesus said, I've come to give you life. I am a sign and a wonder. Have a drink. Whoa! Oh. We release healing. Oh. Healing. Yes, Lord. Deliverance through the music. Mm. Whoa. Whoa. As you For niets. We hebben het gebracht uit het geheel van de kerk en alles. We hebben het verstuurd. We hebben gezegd, dit is gratis. Wees gewaarschuwd. Let op wat je in het doen bent. Kijk wat die mensen, waar die mensen bezig zijn. God waarschuwt ons. Hij zegt door zijn profeet Jesaja. Hij verkondigt die dingen. Hij spreekt die dingen. Die kom. In Jesaja 56. Vers 10 en 11. En kijk hoe de Heer over die wachters denkt. Zo over al deze grote leiders die zich zo geweldig voordoen. Wat zegt de Heer hier in Jesaja 56 vers 10 en 11. Hun wachters zijn allen blind. Niet sommigen, allen zijn blind. Ze weten niet. Ze alle zijn stomme honden en kunnen niet passen. Ze zijn slaperig. Ze liegen nieder. Ze hebben het slaumeren lief. Deze honden zijn sterk van begeerte en kunnen niet verzadigd worden. Ja, het zijn herders die niet verstaan kunnen. Ze alle keren zich naar hun weg, elk een naar zijn gewin. Elk uit zijn einde. Jesaja waarschuwt, hij zegt deze honden, ze kijken alleen naar zichzelf. Ze zoeken hun eigen belangen, naar hun eigen gewin. Maar ze waarschuwen niet. Ze laten hun mond dicht. Kijk in hoofdstuk 58 vers 1. Jesaja zegt, roep uit de keel en houd niet in. Hoofdstuk 58 vers 1. Roep! En zwijg niet. Verhef jouw stem als een basaun. Verkondig mijn volk zijn overtreding. Het huis Jacob zijn zondes. Zo God zegt, ga en verkondig mijn volk. Daarom zo vaak komen mensen, o broeder, o dit. Nee, je bent mijn broeder niet. Ik ken jou niet. Ik weet er niet van jou. We krijgen ze gewoon, ja maar je bent arrogant. Ja, wat ben je van hoogmoedig iemand? Nee! Heer God zegt, spreek tot mijn volk zijn overtredingen. Ik hoef alleen kijken naar die leiders. En deze leiders die handen opleggen op al die mensen. Zo de geest in die leiders is, gaat over naar al die mensen die naar de kerken gaan. Daarom die Bijbel waarschuwt ons, let op wie je die handen oplegt. Laat niet gewoon iedereen gaan bieden over jou. En mag zeker als mensen over jou bieden, dat ze onder het bloed van Jezus bent, dat ze ten alle tijd weigert als het niet van God is, dat je beschermd bent. Zo roep, houd niet in. De Bijbel zegt, verhef je stem als een basaun.
Het betekent niet, je spreekt als een mausje. Oh, mag ik jou iets vertellen? Laat jouw stem horen. Het gaat om leven en dood. Het gaat om de eeuwigheid. Ik hoop je hebt een beetje de filmpjes gezien die erop geplaatst heeft over die abortussen. Het is verschrikkelijk. Weet je nu, Amsterdam, ik dacht in Duitsland, wie er iemand veroordeelt. Die man is al 94 of 95, waar hij toen in het nazi-regime mede verantwoordelijk was voor 170.000 mensen, dode mensen. Nu, 70 jaar later, en die doktoren die tientallen, honderden en duizenden abortus elk jaar plegen, ze lopen vrij rond. 45, 50 miljoen mensen misschien, die gedood worden in abortus. En alles kan. Alles moet kunnen. Ik zeg, kijk naar die beelden. Weet je, als je één keer zoiets ziet. Als het beweegt voor jou. Misschien als je een foto ziet, is het einde. Maar dat zijn filmopnames. Kijk daarnaar. Het schuurt je hart. Hoe kan dan iemand zeggen, oh ja, maar dit is een stuk vlees wat we even wegnemen. Hoe moet je van mensen opraten? Die mensen die moeten opsluiten en dag en nacht die beelden laten zien tot in de slaap valt. Dat in zijn netvlies gebrand is. Want iedereen is een moordenaar. En hier in dit land lopen vele moordenaars. Vrouwen waar misschien niet zo zoeken. Maar misschien 2, 3, 4 abortussen reeds gepleegd. Het is een moordenaar, zegt de Bijbel. Klaar. Zo hier, de profeet zegt, roep en houd niet in. Verkondig mijn volk zijn overtreding. Zoals iemand tegen jou zegt, ja maar ik ga naar de kerk zondag. Het is geen vrijbrief. Ik wil eerst zien of die persoon echt bekeerd is. De Bijbel zegt, die vrucht moet het doen. Want als diezelfde persoon blijft roken, blijft drinken, blijft hoerieren. This is my little hooker shirt. Which is why she now prowls events like this one, nonplussed by raunchy displays, knowledgeable about the underlying desires. She's just as comfortable taking a photo with stars of male porn movies as she is networking with the like-minded folks at Jesus Loves Porn Stars, or the strippers turned Christians who call themselves JC's girls. Along the way, she chats by phone with a porn actress, advice, not scripture. Die is niet bekeerd, klaar. Die persoon is niet bekeerd als die persoon blijft doorgaan om leugens te spreken. Hij is niet bekeerd. Christus woont er niet in die persoon. En de Bijbel zegt, de vader aller leugens is de duivel. En de mens die leugens spreekt, spreekt uit de duivel en niet uit God. Zo simpel. Zo hier, de Bijbel zegt tegen ons, God verkondigt van begin het einde. En God waarschuwt ons of ja, zegt ook, hey, waarschuw die mensen. The devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and shall be tormented day and night forever and ever. And the books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books according to their works. And the sea gave up the dead which were in it, and death and hell delivered up the dead which were in them. And they were judged, every man according to their works.